Van der Ven. Meijer. Van der Ven had hem terug moeten hebben, inderdaad, aan die kant. En Loggie laat het gemakkelijk toe. Daar komt Hofman. Van Geel, met de beste mogelijkheid tot dusver. AZ heeft voor wat meer evenwicht in de wedstrijd gezorgd. Neemt ook herhaaldelijk het initiatief tot aanvallen. En die verandering krijgt gestalte hier in de 25e minuut van de wedstrijd. Haar. Goeie kans en een doel. Nee, een redding van Nederburg op die kopbal van Nortan. En daar wordt verder geen overtreding gezien. Dit is de man die kopte, Nortan. Lens. Nortan. En Haatrecht. Kastelein. Nou, nu dan, Lens. En hier ligt Nederburg alles koeltjes te bekijken en weg te werken. Calderwood. Daardoor maakte het onmogelijk door aan de zijkant te blijven. Maakte het onmogelijk voor deze man om op te komen, Hansen. Daarom duurde het zo lang voordat de paas kwam. Hier Van der Ven. Nou, nu dan weer. Ja, Meijer scoort. Eerst ging de bal voor langs bij Van Geel. Maar Meijer zorgt er nu dan toch voor dat het doelpunt daar is in de 40ste minuut. Martin Haar. Het is Gorter die in het midden dat opkomende werk, voor zover er al sprake van zou zijn, probeert tegen te gaan. Lens. Nortan. En veel van Roda staat gewoon achter. Nortan. Tol. Nortan. De kans. Hij schiet weer naast. Op rechts gaat Kastelein. Dat is duwen. Dat is juist die beslissing van de scheidsrechter. Een vrije trap voor AZ. Daar komt Martin Haar. En het was nog zo dat de geroepen werd. Let op. Baltus scoort. Frans Curver heeft hier langs de zijlijn een uur zitten roepen. Frans Curver langs de lijn. Een uur van, een uur is overdreven natuurlijk, maar hij riep herhaaldelijk, let nou op, inderdaad, deze curve. En niemand deed het, want hij zag Martin Haar wel. Ga er toch niet staan te kletsen, maar zorg dat je oplet. Nu is het een doelpunt, Baltus scoort 1-1. Tol. Logie. En de kans voor Lens nu. AZ is gek op het missen van kansen. De bedoeling is Tol. Hoekschop. Tol is tevreden en Hans is in mijn ogen terecht boos. Omdat Tol een overtreding beging. Maar AZ krijgt gewoon de hoekschop. Hoekschop van Nortan. Goed strak. Tol. Schitterende goal. Gelukkig een ontzettend goed moment weer van die Pier Tol. Al zal het er dan niet iedere keer uitkomen. Maar het is in ieder geval genoeg aan naar dit soort voetballers te kijken. En het is altijd wel prettig als ze dat dan ook even waarmaken. Tol. Heus onderschept bij Meijer. Heus, niet buitenspel. Te laat die buitenspel van. Nu is het wel raak, Lens. Een minuut na het doelpunt. En Curver rent naar de grensrechter van beste man, waar het hier vlag niet omhoog gestoken. Scheidsrechter wordt belaagd op het veld. Curver moppert aan de lijn bij de heer Mali. En zo word je niet wit heet, maar vuurrood.
Dat is hopelijk niet meer dan bier. Wat naar Curve wordt gesmeten, dat getuigt in ieder geval van slechte gedragingen. Maar misschien kun je ook beter gaan zitten als trainer. Al valt het dan nog zo moeilijk te pruimen. Frans Curve, hij had een belangrijk deel aan het succes van Roda tot dusver. En dat is een rare man. Waarbij Curve zegt van ik wil hier weg. Terecht, hij loopt hier nu ook het veld in. Hij krijgt een klap op zijn kop. Frans Curve zit op het veld en zakt in elkaar. En een dolle Roda-speler schiet nu uit naar een domme toeschouwer. En nou zou je toch mogen veronderstellen dat er voldoende mensen zijn met gezond verstand om dan terug te keren naar de plaats waar het allemaal op plaats vindt, in het veld. En Curver wordt weggebracht, die heeft inderdaad een tik gehad. Nortan. Want de wedstrijd is verder gegaan. Nu ziet Verhoef allerlei dingen op het veld gegooid. Waarover Hansen zich enorm opwindt. En het lijkt op glas. En Hansen zou dan het bewijsmateriaal in handen moeten hebben. En dat bewijsmateriaal, Hansen, die vlak voor de scheidsrechter loopt. En die heeft in zijn handen een glas dat op het veld is gegooid. En Hansen zegt, kom, we gaan van het veld af. Dat lijkt me wat overdreven. En Curver, de manager, zou wat meer gezond verstand moeten hebben. Want zo gooi je alleen nog maar veel meer olie op vuur. Wat nou echt niet zo gleklaaiend hoeft te zijn in een duel van dit niveau. Maar Verhoef staakt het duel inderdaad. Frans Curver is terug. Trouwens, alle voetballers zijn terug. Dat heeft zo'n minuut of vijf geduurd. De adempauze die hier in Alkmaar in acht werd genomen. Ja, dan is alles weer verder gegaan voor de tweede helft. Een beetje al te veel opwinding. Wat kalmer had kunnen worden opgelost. Veel prestaties op het veld. Roda krijgt weer wat meer grip op de wedstrijd. Is ook wel nodig natuurlijk, want de stand geeft er alle aanleiding toe. Van Geel. Calderwood gaat nu ook vooruit. Hofman. Nou, Van Geel. Heusdok ertussen. Hoekschop van Geel. Daarden. Doelpunt. Niet van Geel, de hoekschop uiteraard, maar van Hofman. Daarden is wel de maker van de goal. 3-2. Jos Daarden. We zijn nog 10 minuten te spelen. Grassi. Van Geel bijna. Nou, strafschop. Nee. Nou, ik dacht er kennelijk wel even aan. Want het was een duw. En Verhoef zorgt dat hij weg is. Want iedereen loopt nu als een gek achter de maan. Verhoef is redelijk snel, moet ik zeggen, die scheidsrechter. Want hij let nu toch ook wel weer aardig op de bal. En hij heeft alle rode spelers ontlopen. Loggie, Tol. Oh, wat een knal! Nou. Voetbal kan erg aardig zijn, want dit zijn toch weer bewijzen van zoiets, hoor. En ondertussen is Roda als een gek weer bezig met die scheidsrechter links van deze Alkmaarse vreugde. En wat gedragen die spelers zich toch merkwaardig. Wat hebben ze weinig incasseringsvermogen. Natuurlijk, hij gedraagt zich wat zwak, maakt even het gebaar, die Verhoef van ik ga even een strafschop geven, maar hij fluit niet. Ja, inderdaad, zo stond hij, maar hij fluit niet. En dan moet je niet langer zeuren. Nu komt het geel of rood. Ik weet niet wat Daarden allemaal gezegd heeft, het blijft bij geel. Maar ik sta niet in voor datgene wat die twee anderen allemaal tegen hem zeggen. Ja.
Calderwood en Hans. En wat doet Daarde nou? Die zegt ik ga naar huis zeker. Nou, Daarde mag terugkomen, want geel wil niks zeggen. Dat is alleen een waarschuwing. Zo kan iedereen wel weglopen als hij het niet met een bepaalde situatie eens is, want dat komt nog wel eens voor in het leven. Roy Jans wil invallen, of dat nu voor Daarden is, nou dat zal er wel, maar wat zijn dat opgewonden standjes. Van Geel, Meijer, Grassi. En Van Geel, die mag er ook zijn. Doeltrap van Martin Haar. De wedstrijd zou er nu toch op moeten zitten, want scheidsrechter Verhoef heeft net aan zijn grensrechter te kennen gegeven hoeveel tijd er nog te spelen viel. En dat was toch duidelijk één vinger, één minuut. Maar ondertussen mag Tol verder. En weer Jans en Gorter. Dit rondspelen kost AZ niets. En nu is er dan toch het eindsignaal. AZ wint. Tol maakt de schitterende doelpunten. En Frans Curver is op dit moment weer rustig met zijn handdruk in de richting van...